I said yes to the dress. En weer op Noordervaart in Friendshit. Het is een woonvorm van mensen met beperking. En wat is het voor die, Joet? Wat heeft je betocht? Wij gaan Joet in een trouwjurk in op de modeshow. Ja? Ja. En dat wie een dream van die? Ja, eigenlijk wel. Ja, waarom? Ja. Nou ja, omdat ik zelf nooit zal trouwen. Ik heb er vaker gewoon. Ja. En dat is wel heel speciaal dat dan Joet hier gebeuren. Ik had zo'n die jurk om en make-up en hier doen we die en alles. En dan geven we de verlover op. Oh, ik nog showen? Ja. En voor waar? Nou, mijn hart met me komt en mijn beste vriendin komt. En voor overige bewoners hier die het zien willen. Ja. En ben ik een beetje zenuwachtig? Heel erg zenuwachtig. Ja? Ja. Dan jaren we dat en dan meestal zitten we dan in gemeenschappelijke ruimte. Nou, en dan hebben we het roer. Ja, en dan ben wij zo, dan pakken we het op en dan gaan wij verder met die ideeën. Mooi, de bewoners erbij, in dit geval. Maar ja, en dan raken wij ook enthousiast. En van iets lieds wordt dan iets heel groot. Altijd denken in mogelijkheden. Ja. En het is wel weer heel saamhorig. En met de collega's. Ja. En met de bewoners natuurlijk. Ja. En die mannen die mogen dan niet meedoen, want het is echt een vrouwending. Oh. Dus dan binnen ze wel een beetje jaloers. Maar ja, dat moeten die mannen nou onderling maar regelen. Ja, en dat is dan weer de pech dat er meer vrouwelijke begeleiders binnen. Oh. Het is heel bijzonder om zo met z'n allen in de spotlights te staan. Ja, vind ik heel bijzonder. Ja. Zoiets gebeurt denk ik maar 1 keer in je leven. Ja, En een mooie trouwjurk, is dit zo? zeker. I said yes to the dress. Net zoals in het tv-programma. Ja. Oh, dat is echt even één zocht? Ja, zeker. Oké. Ja. Oh, leuk. Mocht uit wel 12 jurken denk ik zoeken. Ja. En is door de bruidsjurkenwinkel hier in Franeker allemaal gedoneerd. En de sieraden en de hakschoenen. Ik ga op hakken vandaag. Jeetje. Ja. Nou, en heeft ik een vreun? Ja, die woont hier ook. Oké. Ja. Oh. En komt hij in het pak? Nou, hij komt niet in pak, maar ik heb wel even de kleren voor hem uitgezocht. Dat hij niet in een Into the Grave t-shirt komt vandaag. Oh, dat mocht niet? Nee, dat mag niet. Normaal mag hij dragen wat hij wil, maar vandaag niet. Nee, oké. Maar zul je nooit eens trouwen misschien? Of? Nou, wie weet. Never know. Nou, Joet, als het gevoel goed is, dan, Precies, ja. dan giet hij misschien wel op de knibbels vandaan. Ja, wie weet. Daar is een creë shirt aan. Nou, dankjewel. Ja, want er kregen nogal wat instructies, toch? Van, Ja, zeker, zeker. er moest netjes op deze dag verschijnen. Dat moet zeker. Ja, want ja. anders dan heeft hij Into the Grave t-shirt aan. Zei, Ja, ik dacht van, nou, dan doe ik die gewoon na. Maar ja, dat kon niet, hè. mocht niet, hè? Nee. Maar wat vies toch van deze dag? Hartstikke gaaf. Wist ook nieuwsgierig hoe ze eruit ziet? Zekers. Ja. Zekers. En wat verwacht? Nou, in ieder geval dat ze een jurk aan heeft. Ja. Ja. Zo was je kapster? Nee, mijn zus is kapster, dus die helpt mij wat tips, maar ik doe mijn best. Ja. Op wat er mooit. Maar de werk is die. Ja, Oké. ik ben begeleider. En nou kapster. En nou even kapster. Maar hoe is het? Om dit te doen voor de bewoners? Ja, prachtig. Ja, hartstikke leuk. Ja. Dit is een feestje om emotioneel te doen. Ja, absoluut. Dat is echt typisch de Noordervaart ook. Want niet alleen deze dag, maar elke dag staan ze voor ons klaar. En voelt het met de bewoners en de begeleiding en ook de directie als één grote familie. Wij willen nu even privacy. Oh, nou duidelijk.
Nou, tot de aanstaan. Tot thuis. Deze is al 44 jaar oud, dat is die van ons man. Nou, En van haar Beppe. nou, dat is toch speciaal? Ja, dat is heel speciaal, ja. Is het een levertante? Ja. Ja, hè? Ja, ze zit er prachtig uit. Ja, Ja. En in de jurk van Beppe, nou, dat is toch... in die jurk van Beppe. Die stond direct letter in trouwen. Ik weet het. Nog maar even wachten, hè? Trash got a pocket full of cash we can blow. Shots of patrol, and it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 and we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. Nou, dit is wel mooi. Yvonne. Zeker, zeker. Mijn vriend is er al ontroerd door. Ja, mooi toch? Ja, geweldig. En hij had een shirt aan. Ja, ja hij heeft zich er goed aan gehouden. Nee, heel erg genoten. Echt om nooit meer te vergeten. Nou, die dream. Ja, En hoe vies het? geweldig. Ja, hè? Ja. En hij en hem ik heel trots. Ja, zeker. Ja.